Ze zijn nu net zo vies meer. Je kan wel zien dat ze nog aardig smarig zijn. Onder hebben ze al wat skeer maken. Maar dat is vies waar door de landerijen heen. De 29-jarige Jacob Merkens uit Den Bosch kwam als laatste over de finish bij de Slachtenmarathon. En dat had er wetten. De telefoon is hier heel gloeiend. En ik krijg voor de finish. Daar komt een vrouw op me aan en die had blijkbaar voor de televisie zetten. Die komt met een bosje bloemen aan. Zei, joh, had een bosje bloemen vertellen. Maar dat vind ik geweldig dat die op 80-jarige leeftijd dit nou doen. Het winnen van de zwierste edities vanwege het stormwaar en de tigenzwieren buien. We hadden 1 beuken gehad in het begin. En toen hebben we, nou, dit waar hebben we gewoon weer prachtig mooi waar. En toen waren we vlak bij Bozen. Nou, daar had ik een bui gehad, dat wil je net weten. Ik weer tot aan de middeltaf ik wel ter weet. Ik heb die poncho ik wil aan. Maar die waren ik alle kanten nu, dus ik weer aan het veld daar. Hey, je moest een hele ene rennen. Ik weet niet, ik denk een haast wel zo'n 8 kilometer. Dat je door de drek. En dus die mensen die het eerst ronden, dat voelen we wat daar, want toen weet nog vrij skien. Maar doet er zeg maar 5.000 of 6.000 toe in de ronde heen, toen weer al 1 grote drekboel. Dus je kon echt net midden hoe dat paard heen en je moest de kant wat op zoeken. In Gersloos. Maar op plaats weer dat ik lekker smarrig was. Heel bij de marathon kregen Merkens een massage, werd trochter, werd verder koe. Uiteindelijk, na 12 uren kuieren, kwamen ons 10 uur jongens aan bij de finish. Daar waren de tijjuichen troch een grote groep supporters. Ik weet niet meer hoe dat plakje heet, maar dat weer ongeveer 2 kilometer van de finish af. Nou, daar zie je al een hele groep mensen. Ik denk van wel 20 man, zien aan die kant, zien aan die kant. Nou, en de handen omheen, en ze moesten naar de trouw en dat weer op. En dat is jongen. Dat weer geweldig. Je zag dat tiltje nog naar de finish staat. De Slachtenmarathon kan nou van Merkens zien verlanglistje al helle worden. Hoe 4 jaar wordt de zondag-editie van dezelfde tocht houden. En als het om Merkens leidt, dan wordt het kuierlistje nog een beetje langer. Maar zolang had ik seizoenbril, ja, dan ren ik hem bij mij, want ik vond het prachtig mooi. Terwijl die dwarpjes en al die feestelijkheden, en ik zei die koren, en dat vind ik geweldig, dat is jou niks. Ik ga voor jou het blokje. Geweldig.